Mooie omstandigheden, een schitterend zonnetje. En PSV werkte de afsluitende training af op weg naar de competitiewedstrijd zaterdagavond in het Philipsstadion tegen NEC uit Nijmegen. De hoofdcoach Philip Cocu, de jongste, Bakkali, 17 jaar. En de oudste is Jisung Park met zijn 32 jaar. En terwijl de selectie trainde, keken wij binnen naar de loting voor de kwalificatie voor de Champions League. En die loting koppelde PSV aan een bekende uit het verleden, aan AC Milan. En dan denk je natuurlijk meteen terug aan 4 mei 2005. Maar een loper Groggy. Jan Vennegoor of Hesterink. Hij moet er langs. En nu scoort het toch. Ja! Ja, het is Park die het doet. Jisung Park. Met de punt van de schoen. Lee. Ga je er langs, Lee? Ah, de bal komt er langs. Niet zo belangrijk. En daar is hij. Ja, ja. Philip Cocu. Ja. Lucius. 3-1. 3-1. Cocu. Ja, ik hoop dat het gaat lukken. Maar het zal een zware kluif worden. Het is natuurlijk absoluut de topclub. En heel veel kwaliteit in huis. En ja, laten we het zien als een... Een hele mooie uitdaging om te kijken of we voor een stunt kunnen gaan zorgen. Ja. Kunnen ze misschien een heel klein beetje vergelijken met PSV? Want ook Milan heeft afscheid genomen van gevestigde namen. Is aan het bouwen aan een nieuwe ploeg met Italiaanse talenten? Ja, inderdaad. Ze zijn toch wat aan het verjongen. Nieuwe ploeg aan het bouwen. Dus ja, ik denk dat het een geweldig affiche is. En ja, met de steun van onze fans moeten we zorgen dat we er thuis proberen een goede uitslag neer te zetten. En dan kan het misschien nog leuk worden in Milaan. Ja, ik denk dat het een zware loting is, maar ik denk het ook een fantastische wedstrijd en mooi affiche om mee te nemen. Ja. Je kunt gelijk laten zien wat PSV in de mars heeft. Tuurlijk, en je kan gelijk meten waar we zijn. En tegen zo'n tegenstander is het ook alleen maar leuk om tegen te spelen. En tuurlijk wil je meer, maar als het niet lukt, dan zijn we sowieso zeker van Europa League. San Siro, een van de mooiste stadions van de wereld. Kijk je daar naar uit? Dus ja, het is fantastisch. De eerste keer dat ik daar zou spelen dan. Dus het is alleen maar mooi om mee te nemen. Eerst thuis, dan uit. Dat had je misschien liever andersom gezien? Ja, dat is op zich Europees natuurlijk lekkerder als je eerst uit zou spelen en dan je tweede wedstrijd thuis. Maar we moeten doen met deze situatie. En ja, zoals het leeft in de groepjes, is het gewoon een geweldige wedstrijd waar we naar uitkijken. Ja. Ik zei net, de revanche voor 2005. Ligt er nog wel eens wakker van die wedstrijd? Nou, inmiddels niet meer, maar het heeft me wel een tijdje wakker gehouden. Ja, want ja, dat was een bijzonder moment. En helaas net niet genoeg op dat moment om de finale te halen. Maar nu moeten we zien door te komen om de Champions League in te gaan. En dat is ook een mooie uitdaging. Goed, dan nog heel even over de thuiswedstrijd tegen NEC. Morgenavond vanaf deze hoge toren langs het trainingsveld is er een mooi overzicht te zien hoe PSV zich op dat duel voorbereidt. NEC Nijmegen, wat valt daarvan te zeggen, Philip? Nou ja, dat is 2 dagen na de laatste wedstrijd, dus het volgt elkaar snel op. En we zullen wederom goed voor de dag moeten komen om weer een vervolg te geven aan de eerste wedstrijd tegen ADO. Wat een goed resultaat heeft opgeleverd uit. En nou moeten we zorgen dat we de 3 punten gaan halen thuis. Ja. Alles heel gebleven na Zulte uit? Ja, op een paar wat kleine pijntjes zijn er, maar verder geen zware dingen. Dus iedereen is wel inzetbaar.